Zolang als er vriezen binnen, wordt er schepen bouwd. En dat maakt het dus tot de beste scheepsbouwers van de wereld. Tegenwoordig ben er in Friesland zo'n 100 scheepswerken. En ik had er zelf meer dan 10 jaar werken. En ik zal jem zien letten wat daar al je gebeurt. Dit is scheepsbouw voor beginners. Machtig, joh. Goeiedag mensen. Ben je hier bij de Fries Scheepsbouw Makkum in Makkum. En ze maakt hier dikke, vette, dure jachten. Guus Koetsier is je timmerman en die zal me hier even bij spiekeren. Nou, goeiemorgen. Goedemorgen. Emiel. Guus. Guus. Ik zal hier even wat bijspiekeren over het timmerwerk. Hebben we hier mooie fietsen? Ah, sure. Ja, want dat is hier vrij groot. Dus, Is dat normaal hier? nou, wel aardig ja. Op een fiets naar Harkema. Vol mij mijn famke ta. Op de fiets naar Harkema. Bossa graag naar mijn famke ta. Nou, voordat je hier timmer hier komt, dan moet je eerst maar even een lesje op squallen gaan. Squallen? Een squallen hier op het terrein. Ja, zeker. Als je jezelf ook op squallen zitten. Ik ga jezelf ook op squallen zitten. En is dit de squallen van het bedrijf zelf? Ja. In samenwerking met Friese Poort hier in Friesland. Nou, succes! Dank je, jongen. Hoi! Ja, Hallo. Goedemiddag. Kom verder. Ben ik nou op de tijd? Nou, kom er maar bij. Ja. Anders wordt het niks meer. Hè? Joet hebben we een les over het lezen van een tekening. Het lezen van een tekening. Ja, we hebben hier een tekening van een bijzettafel. En in eerste vraag, wat zijn de hoofdmaten van die tafel? Probeer die dat maar eens uit te vinden. Alsjeblieft. Nou, ik krijg gelijk naar zo. Oké. Don't know much about history. Don't know much biology. Meisje. Don't know much about a science book. Don't know much. Hey, pst. Wat is het antwoord op 3a? Hoe gaat het hier? Kan je er wat uitkomen? Ja, ik het hartstikke best, jong. Het is zo makkelijk als wat. Dan wist ik heel goed geholpen, hè? Ja, zonder hulp kom je nooit ergens, hoor. Gelukkig hield juf al gauw in de gaten dat ik meer een man van de praktijk ben. Dus mocht ik rap terug naar de timmerwerkplaats. Nou, we hebben het maanden. Heren, Misschien kan ik je een beetje helpen. dat geven we zien. Als het net de krijg komt, hè? Ja, ik ben eigenlijk meer... Dit komt wel op een millimeter als het ware. Oh jee. Nee, we moeten voor Mogambo we een koeling aanpassen. De Mogambo is een heel groot jacht. Die gaan we net filmen, want die leidt in Engeland. Zo, nu ben je maar even op een hechte. We hebben om naar het verhaal. Er komt daar een plaatsje voor, om het weer net zo te werken. En dat is koeling van de ruimte. Er airco of staat voor muziek, er staat een hele lading versterkers in een kastje. Oké, dus nu begreep ik het goed. We werken aan een megajacht. Ja, En die eigenaar die wordt daar een stukje mega muziek in had. ja, En die had zulke dikke versterkers daarin staan dat daar met een koeling bij. precies. En dan met een een stukje houtmeidje om die koeling Netjes uit te werken. netjes uit te werken. Oké, Dat is het uiteindelijk. nou best genoeg. Dus hier hebben we dan digitale maatvoering, zeg maar. Even zien. Op een kop lesten. Ja, dan zit er wat oors, hè? Oliebol of zo. Even zien, dan moeten we 800 of zo'n 100 Zo'n 198 centimeter? millimeter. Oh, dus je gaat ook nog op een 10e millimeter. Ja. God allemachtig. Zo, met dit denk ik is hem dan weer Oh ja, 10e verstellen. daar kun je hem een kut hier mee verzetten. Was het door om te zien, joh? Ja, maak hem de tros komen. Ja, dat gliert er in als boter heen.
Werken maar terug. Dat zei je. Zo bedoelst, hè? Ja. Nou, dat was hem. Dan moet er al je hoek uit denken, hè? Nu moet er nog een hoekje uit inderdaad. Dus nou wordt het spannend. Nou wordt het spannender. Dus wat nou dwam is dat inzegers. Op een gegeven moment moest je dan op die het ophouden, dat is net 4 gist. Nee. En dan kiest dat laatste stukje kiest eruit, maar de hoorn moest dat eruit halen. Oh ja, want omdat dat zaagblad is roem van zelfs. Ja, dus je kiest Juist, net ja. helemaal tot in de hoeken komen. Nee. Tot het lijntje, hè? Ja, ja. Nee, nee. En oma. Wat vind je daarvan? Ik vind het hartstikke mooi. Dat is wel crackwerk hier. Ja, skinbaar. Alleen het avanceert van je meter. Oké, hoe halen we dit eruit? Ja, we kies maar grof geweld wel, maar dan heeft gewoon dat het, nou ja, hier weer een hoek uit heeft. Ja, Wij hebben er heel fijn zin hier voor het decouperen. Daar hebben we hem. Decouperen. Die kist wordt, dacht ik. Ja, ja, de vrouw die had hier. Hij komt mijn vrouw op een jeetje, jongen. Ja? Ja. Ik denk, doe ik eens dat woord waar. Was het dan? Haast net. Rustig erin zetten, gewoon goed beter houden en oorzetten. Oh! Dus nu hebben we nog een beetje materiaal hierin zitten. En dat staan met een file of zo? Nee, we hebben pakt een bijteltje Ja. en dan kies dat heel voorzichtig. Bijten ligt. Oh, de snijst hem er gewoon uit. Gewoon heel, het best mooiste is als het hem snijdt. Dus dat Oh, een ja. beetje maar die bijtel van onder naar boven gaat. Oh ja. Ja. Goh, jongens. Nou hebben we een hoekje eruit. Zo, nou hebben we een mooie strakke hoek. Met gek. Van beide kanten. Ja. Ik laat je binnenkort ook een bootje bouwen, denk ik. Nou, hartstikke Bevalt leuk. me hier wel. Hoe groot met de worden? Nou ja, miljoenen meter toch? Nou, ik denk zo dan ongeveer. En dan nu is de rubriek BIDDWF. Belangrijke informatie die is direct weer verjest. De oudste boot die in Friesland voeren is, komt uit het jaar over 88. Het bootje is aan de achterkant hetzelfde als aan de voorkant. Dus als de horenkant op was, hoe slecht te keren? Geniaal! Nou, dan ben we hier nog bij het volgende putje. Ja. Dan gaan we hem wat inbouwen. Zo hé. Onboord. Nou ja, hier leidt zo'n grote joek op. Zo'n mooi plezierjachtje laat je. Ja, ja, zo'n, machtig, wat een ding jong. Spietig genoeg mag je het boordje net filmen. Dat wil de eigenaar net hebben. Maar zo zorgt het er ongeveer uit. Die dingen die liet je toch al op anderen. Je hem zeggen nou echt 12 verschillende boten. En dat hing je hem net eens in de gaten. Dus dat jouwt al je neer. De bovenkant van het schip mag we dus net filmen. Maar de binnenkant wel. Gedeeltelijk. Nou, Zo. hier zijn we dan in de tender. Dit is echt weer hetzelfde van net alles maar op beeld. Want er was ik even net dat in huiskamer op internet zou staan of wat dan ook. we gaan film maken in mijn huiskamer. Dus, maar wat voor ruimte is dit nou precies? Hier, dit is eigenlijk een ruimte. Dat is een hele grote klep die slaat open. Door hele grote cilinders en hydrauliek. En hier lezen gewoon ja, jetskis, speedboten, Tuurlijk. Hè? wat ze hebben willen. Ja. Dat kun je hier kwijt. Zo hé. En wat maken we hier dan? Nou, ik denk dat we hier zouden een wandje zetten met hier heb ik de plaat alvast voorbereid. Die met hier uiteindelijk op de wand komen, krijgt als deze paneel. Even ja, een beetje opruwen. Wat maken we opbouwen? Dit aluminium Het profieltje. aluminium. Oké. Ja. Waar is dat voor dan?
Dan teken we aan die plaat opplakken, die wandplaat. Die wordt er opplakt. Ja, Of mijn kist? plakt en schroef. Oké. Trillingen te voorkomen. Oh, nee. Sorry. Wat doe je? Knoeierij. Nou, een hutte platen voor. Zit niet in. Ja, Nou, wat moet je in? nou Guus jongen, ik ga een schitterende mooie dag hoor. Ja. Hoe haak ik het in? Ik voel me alles mee. Als ik soms die nummers jaar op een centimeter als 12 of zo, dan, nee, dan gaat het wel aardig precies, joh. Nou, ik moet die eerlijk zeggen. Hij is niet best, ik wil even niet, of net? ik ben meer van de roekel. Maar ik ga mijn best doen, ik kan niet steken maken. Nee. En nou ja, dat is een beetje, meer ik ook net waar. Nee, we zien ook al wel waar is. Best gedaan jongen. Hoi. Oh, dan rennen we beide dezelfde kant op. Sjurk na weken weer naar Scheepsbouw van beginners. En sjurk op omroepfriesland.nl van meer afleveringen.